Goedemorgen, we zijn weer op pad op deze eerste koude wintermorgen. En we zijn in Kessel aanbeland op de Hazenakker. En we gaan, als het goed is, Wendy van de Beuken verrassen. We gaan eens even kijken of ze thuis is. Loop jij mee, Stefan? Er is in ieder geval iemand thuis, heb ik gezien. Er staat een kind zich gauw aan te kleden. Dus ze zijn misschien niet helemaal op de hoogte. En ik zie nou de jongen wel langs de deur lopen, maar open doen gebeurt nog niet. Ik ben benieuwd. Zal ik nog maar een keertje aanbellen? We zijn een beetje ongeduldig als we dan toch in de uitzending zijn. Er wordt braaf langs de deur gelopen, zie ik. Nou, ben eens benieuwd wat er gaat gebeuren. Of moeten we even door het raam gaan kijken? Stefan neemt even het ruigenwerk. Ja, we zijn dus bij Wendy van de Beuken. Oh, hij moest een sleutel halen. Nou, een goedemorgen samen. Goedemorgen. Ik zag dat jij een paar keer heen en weer liep. We overvallen u misschien. Nog een beetje. Wendy van de Beuken. Ja, dat klopt. Ik zal even de microfoon bij je houden. Ja, dit is het verrassingsontbijtje van Maak het Waar. Oh, lekker. Heb je er wel van gehoord? Hebben wij van Maak het Waar gehoord? Maak het Waar, de actie van Omroep PNN. Ja, Ja, heb je wel van gehoord. Waarom Oké. hadden wij daarvan gehoord? omdat ik toen op tv kwam. We hadden zelf Ook al. al mensen ingediend, hè? Nou, kijk Ja. eens aan. Oké. Maar ik kom nou voor je moeder. Maar dat hadden wij nou niet verwacht. Nee. Wendy van der Beuken. Wij hebben een bericht gekregen van Monique Theeuwen. Ja, Dat is een goede vriendin van jou. klopt. En die vond dat jij een verrassingsontbijt vandaag verdiende. Ah, Want je hebt het bijzonder druk, begreep ik. een beetje. Ja, Ja. een camper, eigen camperbedrijf. Ja. Of camperparkeer. Een camperplaats. Ja, een Camper. camping voor campers eigenlijk. Oké, en nog last gehad met de overstromingen hier? Nee, gelukkig niet. Nee, dat is net aan de goede kant van de weg, hè? Ja, wij zaten aan de goede kant. Ja, Ja. ja het was natuurlijk wel vervelend voor de rest, maar ja, wij mochten toen nog gelukkig zijn dat het hier niet was. Ja. Nee, En ik begreep dat jullie nog een eigen bedrijf samen hebben. ja, we hebben nog een bouwbedrijf. En daar help je zelf ook mee. Nee, dat is het merendeel van mijn man gelukkig. Dat, ja, En dan 3 van die mooie zonen. ja, Ja. 3 schatjes zo hè. Ja. Ja, Dat zijn wel druktemakers, begreep ik. we hebben 2 Of druk te mag dat maken. niet Nou, gezegd? jawel, we hebben wel echte jongens in huis. Ja, en Ja. dan ook nog 3, hè? Dus dat gaat vaak goed tegen elkaar op. Ja, het is wel druk, maar het brengt natuurlijk ook wel heel erg veel. Dat, Ja. ja. En je werkt ook nog in de zorginstelling, Wendy? Ja. Ja. Maar welke zorginstelling is Op dat? zorgboerderij Rondmeer werk ik nog. Oké. Ja, nog 2 dagen in de week mag ik daar mijn ziel en zaligheid neerleggen. Ja, Ja, ik Ja. zie je straalt wel gewoon, ondanks al je drukke ja leven. dat doe ik ook. Weet je, het is druk en de laatste periode was ook wel heftig. Hier thuis een beetje. Hè? Want, Ja. mag ik daar naar vragen? Ja, we hadden eentje met epilepsie. Oh, Dus dat is dus inderdaad even wel wel. omdenken. Ja. Goedemorgen, er komt nog eentje nieuwsgierig van de trap af. Maar goed, dat, Ja. ja, daar waren we er samen wel goed versterkt van, hè? Ja, en Ja. Dat gaat nu goed? Nou, het is nog steeds wel. Ja, dus Ja. even afwachten. Maar dat komt goed, hè? Medicatie wordt ingesteld. Nee, Dat gelukkig nog niet. Oké. Nee, daar gaan we nog even mee afwachten. Nou, ik snap waarom jij dit vandaag verdiend hebt. Vandaag is het ontbijtje aangeboden door Groentehoof en Bakkerij Broekmans. Hoe lekker. We hadden nog niet En, ontbeten, hè? Nou, misschien eet mama het niet helemaal op. Dan blijft er nog wat over voor jullie. Ja, dat gaan we samen Misschien wil doen, je hè? het aanpakken. Gelukkig hebben we nog 3 Pak het kinderen. maar aan. Ja, dan kunnen jullie dat eten, hè? Ja. Oh, jullie helpen wel, begrijp ik. Oh, en dan komt nummer 3 ook nog naar beneden.
Ja, als je wat eten komt, dan komt Nou. er wel aan. Oh. Dit zijn de goede vitamintjes. Ik snap dat je het druk hebt. Met 3 van die heerlijke kinderen. Ja, maar het zijn 3 schatjes, hè? Oh, ik heb niet jou, maar ik heb het wel. Nou, namens Monique Theeuwen, Nou, maak er een dankjewel. mooie dag van vandaag. Dat En gaat goed komen. help mam goed mee, hè? Misschien. Oké, Nou, dank je. tot ziens, baby. Ja. Ja, leuk, blije gezichten weer te zien. Het is een fantastisch job om te mogen doen voor Omroep PNM.